Ik ben Rolinka van Marcus en ik ben de dorpscoördinator van de dorpen Liersum, Maarn en Maarsbergen. Ik ben Harry van Dijk, ik ben de dorpscoördinator voor Doorn, Amerongen en Overberg. Ik ben Marco van Veen en ik ben de dorpscoördinator voor Driebergen. Als dorpscoördinator ben je de verbinding tussen de inwoners van de gemeente en de gemeente. Je ondersteunt als coördinator initiatieven die inwoners hebben en met name gericht op leefbaarheid en welzijn. En in die hoedanigheid werk je ook samen met de dorpsnetwerken en hoor je bij onder andere bijeenkomsten georganiseerd voor en door inwoners wat er speelt in de gemeente. En daar kunnen we mogelijk een bijdrage. Ja, dat verschilt heel erg per dorp. In sommige dorpen is het verbinden van de buurtnetwerken en in andere dorpen meer het signaleren en ondersteunen van activiteiten. Als dorpscoördinator adviseer je daarbij bijvoorbeeld over wie kan helpen, welke organisatie kan helpen, over budgetten en over vergelijkbare projecten binnen deze gemeente of soms binnen andere gemeentes. Wij faciliteren daarbij ook door verbinden van de aanvragen met andere organisaties en het afstemmen en verbinden met collega's binnen de gemeente. De dorpsbudgetten zijn er om initiatieven van inwoners te stimuleren. En dan gaat het vooral om initiatieven die betrekking hebben op ontmoeting van mensen, mensen die willen gaan werken aan een gezondere levensstijl en dat vooral ook met anderen willen gaan doen om de samenwerking tussen de verschillende organisaties in het dorp te stimuleren en ook om te zorgen dat er steeds meer vrijwilligers actief worden in het dorpen. Maar een activiteit organiseren op die gebieden, dan kom je in aanmerking voor een bijdrage uit het dorpsbudget. We kosten betaald uit het dorpsbudget voor bijvoorbeeld activiteiten op Koningsdag die door Oranje Verenigingen worden georganiseerd. Maar ook aan de waslijn, een kledingruilmarkt waar wat spullen voor nodig waren. De dorpssoep in Liersum heeft helemaal in de start een bijdrage gehad. Naald en draad, wat ook bij de inloop is om mensen te leren naaien, die hadden naaimachines nodig. En zo kan ik nog heel lang doorgaan met allerlei leuke voorbeelden. Mocht je meer willen weten over het aanvragen van een dorpssubsidie, dan kan je gewoon richten tot je eigen dorpscoördinator. Ik heb een studieprofessor opnemen die ik verkeerd raak.